Ja, want dat pennen waren. Ja, maar je zit nog in. Dat staat er niet goed. Ja, precies voor de beurt. Ja. Wij staan hier op de grens Venlo-Stralen en wij zijn hier voedselpakketten uit aan het delen aan Oekraïense chauffeurs. Die doordat banktegoeden bevroren zijn, etc. Geen toegang meer hebben tot het betalingsverkeer, dus ook geen eten kunnen kopen. Hoe zijn jullie op dat idee gekomen? Op het idee zijn wij gekomen eigenlijk doordat we een bericht zagen dat deze mensen niks meer konden betalen en hierdoor mensen ingeschakeld en daarmee gecommuniceerd om voedselpakketten te maken. Hoeveel pakketten hebben jullie vandaag gebracht? Wij hebben er een stuk of 50 gebracht vandaag. Wat zijn de reacties van de mensen? Ontroerd, soms bescheiden dat ze het niet willen, maar dan toch als ze het aannemen dat ze geëmotioneerd zijn, dat er toch nog aan hun gedacht wordt. Zijn er nog meer acties op de planning? Wij gaan hier zo lang mee door, zolang wij dat nodig achten met deze voedselpakketten. En verder worden er zowel landelijk als in de regio acties georganiseerd voor kleding, dekens, etc., medicijnen om die kant op te gaan.